een opmerking, John, dus is oude wie. Ik ga het even in het Nederlands doen, even een hele kleine opmerking. Wat mij opvalt is dat de discussie zich meer richt op kamp ja en kamp nee, oftewel politiek en emotioneel beladen. En dat vind ik heel jammer, want het gaat om de toekomst van Curaçao. Waar gaan we heen? Hoe gaan we vooruit? De documenten geven daar antwoord op en documenten moeten worden gelezen. Hoe ja en nee ze interpreteren, dat is de interpretatie van ja en nee. Maar ook wij als bevolking kunnen het interpreteren. Dus ik stel voor dat wij los gaan staan van het feit wat ja zeggen, wat nee zeggen. En wat zij emotioneel politiek brengen. En gewoon gaan kijken naar wat zijn de punten wat er gaat veranderen als het ja wordt. En wat zijn de punten wat er gaat gebeuren als het nee wordt. En op basis daarvan kunnen wij een beslissing maken voor alle beste. Toen ik me pregunta, ik heb deze vandaag. Het is eigenlijk een schande. Het is een behoorlijk grote schande dat een gebied van 60 bij 30, dat nog Nederland, nog Curaçao in staat is om daar mensen tevreden te geven. Er is een grote groep have-nots in Curaçao. En laten we wel wezen, als we heel goed kijken welke maatschappijvisie en welke mensvisie op ja zit en welke mensvisie en maatschappijvisie op nee zit, dan weten we dat de aasgieren en de hyena's, die staan al klaar aan de ja-kant. Ja? Dat zijn de gieren, dat zijn de rupsen, dat zijn de biekies. De biekies zijn de zo. Ja. De nee die wil een gemeenschap waar iedereen goed toeven is. En het is nogmaals een schande dat dit land onder andere David is. Curaçao ook. De laatste zwarte elites van de laatste 20, 30 jaar, die hebben Curaçao naar de kloten gestuurd. Een gemeenschap die niet op zijn achterste benen durft te staan, maar nog steeds op zijn knieën de witte reten zitten te likken. Dat is Curaçao. Oké. Is er een vraag? Wat stelt u voor? U vraagt mij. Ik hoop een politieke omwenteling op Curaçao. En ik hoop dat mensen die nu aan de macht zitten, dat de studenten die nu afgeleverd worden, zowel hier als op Curaçao, dat zij de macht overnemen, want die rotzooi die we al de laatste 50 jaar. Er is 1954 is een stinkend briefje van autonomie getekend. Nu met uw dame vroeg, wat kunnen we gaan doen? En jij zegt je hoopt dat de studenten. Een nieuwe politieke omwenteling. Hebben we hier jongens? Sim of não. A medida que era que nós não vai assim eu leio. Isso não é porque nós não vai hora depois de eleição à noite, manhã nós começamos nessa hora de 5 da manhã, tanto sim como não. Assim nós vamos trabalhar. So, não larga nenhum rende põe nós contra outro. A mim tem copiar não larga e saco nada brinca põe nós contra outro. E quando nós contra outro, tu tens que aproveitar. Sempre utilizar. E me tem duelo me tem sempre. Meu amigo disse nós mudamos nós era tevreden. Na verdade, nós podemos tevreden. Pero o que está passando é sempre que é do lado não pivia assim. Quando começando a ir aí não. Esse é o nosso problema. E também não, nós queremos nos pôr aqui não. Lo que a mim pensa tu dia para ter nós deve, segundo nós deve, mas não explica quem nos deve, quando nós deve 5 milhares, quem nos deve para quê? Mas eles nos deve nos mesmos pessoas. Nós não temos deve em buitenland, mas aqui, então você chama. Nu explica nos Santiago, mas vai num café e uma casa assim, vou ter pagar em céu, passando. Nós deve nos mesmos bem juntos. Receita nos deve e botica não, nu explica em uma cama nada que nos deve. Receita duelo, o cada bem tem discutir com nós. Mas eu vou fazer uma discussão tour, logo não se não ser humano olhando aqui o mundo também. Passou nesse caso mesmo tanto antiano que não, puna coçou. Por exemplo, nós condição aqui na Anang. Quanto bem nós temos a pima aqui que não dá aqui dentro, mas um pouco.
mas é pouco. E diferente organização no lang e também nós temos direito de que sei não, do não é brilho não, do não é força não. Quando você botar aqui na não, me pisava francamente, o agora aqui na não, o can, um cara, o can tem cara, o can nunca, o can da cara do caminho tá não só tá aproveitar. Agora que a bota aqui na não só bota aqui na não deve ser. Bota põe nós temos que tocar no mapa. Também nós amigos da Bélgica. Quer dizer, o mano lá nós vamos brincar junto, se dá junto depois de eleição, Dani. Ora, John, que momento da vota? John, sabe aqui, que momento da vota? Normalmente eu vou dar sim, mais claro. Mas você sabe, nós for. Então, lá nós assim aqui na pápia, não? A minha visita vai para só, o visita de entrada. Mas para nós citar pápia aqui na tipo nós turno também vai aqui que nós fazemos a bola. Agora quando se batrava não lá na que não foi ir a treinar com o sol, tá tudo ainda tinha mesmo suado de água tinha. Sei coisa. Não é fácil tampoco, mas isso Vamos ser contentes de hora que para a luta não. Sei não ser contentes nós por luta e lograr algo. Romana, força e ao nós que kusali nós dependemos do país. Danke. Tá fácil, meu amigo Penel, para que não grita, predicar a revolução. Mas conhecer em situação nacional também, aqui é para suceder com o nacional. Mas é fácil, vamos dizer, tanto aí que na missa de como vai back para ajudar revolucionário, mas eu estava ajudando aí, né? Então, quizás esse país vai virar melhor. Na minha amigo, ela me camisa, não é alternativo de bom, vai nacional unir, pero ter em conta que aqui na Holanda hoje dia político não viu que nós temos aí não tem uma geração completamente nova de político aqui na Holanda, porque ninguém é full para antias. Porque no momento vai nação unir, na deputada da nação unir, mas aqui está o alternativo. Sim, também na nação unir sem alternativo um pouco pouco. Meu amigo, agora a câmera para ver, eu digo que você tem razão, mas essa economia se gosta. Que governo você na Holanda, welke regering er ook zit, van welke signatuur, populisme, wat dan ook, verdragen zijn verdragen. Dus je kan niet zeggen, ik ben een populist, Wilders kan niet zeggen, de verdragen van de Verenigde Naties lap ik aan mijn last. Dat kan niet. Even goed dat alles wat je daar brood van asielzoekers wegsturen, dat zijn internationale verdragen. We moeten ons daarover niet bang laten maken. Ik wil eerst antwoorden op die dame, want die dame vroeg, wat is de visie? Nou, wat is mijn visie? Mijn visie is op het moment dat je nee zegt tegen dit akkoord, dat we moeten gaan werken om binnen 5 jaar onafhankelijk te worden. Als Curaçao onafhankelijk is, emanciperen we, krijgen we onze eigen waarde terug en dan kunnen we verder bouwen naar een verre toekomst. Curaçao krijgt 1,1 miljard binnen aan belasting. De belastingen worden steeds minder, want degene met geld die gaan steeds minder belasting betalen, steeds minder belasting afdragen. Dus er is genoeg potentie om meer belasting te hebben. Mensen komen daar gaan investeren, maar die betalen geen geld om de infrastructuur te houden. Ze genieten van de zon, ze genieten van de zee, ze genieten van alles, maar betalen een veel te lage prijs. Nu gaat het belastinggeld naar dezelfde politici die nu zeggen we krijgen straks 1,7 miljard, de schulden zijn gesaneerd, maar binnen hun begroting gaan ze niet aan de prioriteit geven. Nou, hoe kunnen we dat vooruit doen? Door als we nee zeggen, heb je een soort wake-up call en we kunnen alleen maar als we zeggen we kiezen voor onafhankelijkheid. Een ja betekent handhaven van de status quo. We komen echt niet verder en wat krijg je straks? Nu heb je 2 lagen van bestuur. Je hebt toen 2 lagen van bestuur. Straks gaan de politici onderling ook vechten, want degene die nu minister is en gedeputeerde kunnen maar eentje op die post zetten. Ambtenaren zullen ook moeten wegvloeien. Nu zeggen ze tegen de mensen, als je nee kiest, verlies je baan. Straks moet ambtenaren ook wegvloeien, want als je 2 bestuurslagen in elkaar doet, moet er toch bezuinigd worden, anders blijven de kosten evenveel. Okay.